onderzoek van de Panama Papers, dat wereldwijd is gedaan door heel veel journalisten, is de aanleiding geweest. Dat liet zien dat er overal geld werd weggesluist naar Panama in dit geval, maar ook naar andere belastingparadijzen. En dat daarover wordt geen belasting betaald. Een brievenbusfirma is eigenlijk een firma op papier, die hier wel vaak in Nederland ook gevestigd is, maar waar verder niet zoveel gebeurt. Trustkantoren zijn actief in het beheren van vermogen. Maar wat ze precies doen en waarom ze het doen, dat gaan we ook vragen. En ze zijn heel actief, er zijn heel veel van, ook in Nederland. En we willen precies weten wat hun functie is in het beheren van geld. En ook in de fiscale constructies die Nederland heel rijk is. Beide zullen aan de orde komen bij de ondervraging. Belastingontwijking is eigenlijk alles wat je inzet om zo weinig mogelijk belasting te betalen, maar nog wel binnen de wet. En er zijn heel veel moeilijke structuren voor mogelijk. Daar gaan we veel op doorvragen. En belastingontduiking is echt gewoon geld witwassen of weghouden voor de fiscus. Eigenlijk tegen de wet geen belasting betalen. En fiscaal adviseurs, dat zijn mensen van de Belastingdienst, mensen van het Openbaar Ministerie, mensen van trustkantoren, een heleboel mensen, want er zijn grote en kleine kantoren en verschillende specialismes. Een bankier, mensen van toezicht, van de Nederlandse Bank, die toezicht houden op de trustsector. Mensen staan hier niet terecht. We willen precies weten wat hun werk is, wat ze doen, wat het betekent voor de Belastingdienst, of ze ook belasting afdragen, of er andere redenen zijn waarom mensen zich hier vestigen, of juist niet in Nederland vestigen. En dat is knap ingewikkeld. En niet iedereen is genegen dat te vertellen, maar dat zijn ze hier wel verplicht. Vandaar deze openbare ondervraging. Alle kennis die wij opdoen is gelijk openbaar, voor mensen, voor het publiek, voor de Tweede Kamer. Die bieden we uiteindelijk ook een verslag aan van onze bevindingen. Maar we trekken geen conclusies of aanbevelingen. Dat is echt aan de Tweede Kamer. Wij zijn ingesteld door de Tweede Kamer om deze openbare ondervraging te doen. En vervolgens kan de Tweede Kamer kiezen om de wet aan te passen of om andere maatregelen te vragen van het kabinet. Of het kabinet zou dat kunnen doen.